15 jaar, ja man. Hoe komt het dat we eigenlijk daar zo weinig van hebben gehoord of hebben gezien? We hebben geen jubileum, er hangen geen vlaggen, posters of andere dingen uit. Eigenlijk, het is zo, ze kennen mij pas 2 jaar eigenlijk, heel Nederland. Wat eigenlijk een beetje jammer is gaan kennen. En ze weten niet die 15 jaar. Ja, moet ik er wel een jubileum aan gaan plakken? Ik weet het niet. Er zijn heel veel artiesten die dat ook eigenlijk doen. Ja goed, ik denk altijd bij mezelf, zolang dat ik het nog mag doen en doen, dan denk ik bij mezelf, ja, dan is die 15 jaar, is het alleen maar voor mij alleen maar een opstap geweest en een leerproces. Dus ja, ik denk, ja, ik weet het niet. Misschien dat het ooit nog komt. Nieuwe singles, ja, dat gaat best lekker eigenlijk, hè? Ja, de Reggae Beat is nu eigenlijk als single eruit gekomen en er komt straks weer een nieuwe single aan. Ja, we zijn gewoon lekker druk bezig met werken en ja, ik ben blij dat ik gewoon lekkere muziek mag blijven maken. Ik schrijf nu sinds kort ook eigen nummers. Dus ik mag nou zelf op mijn eigen albums gewoon nummers produceren. Zoals Reggae Beat heb ik dan zelf geschreven. En waarom? Wat ook al uit is gekomen voor de tijd. Ja, ik denk dat het alleen maar leuk is zo. Maar jouw hele oude liedjes. Ik kan me nog herinneren dat je ooit bent begonnen in Zwolle met een rode pet op aan de kade. Ja, ja, klopt. Die schreef je toch ook zelf? Nee, die schreef ik niet zelf. Die werd geschreven door Ben Rondhuis schreef die. En ja, goed, die hebben mij eerdere nummers altijd geschreven. Dus ja, dat was toch het opstapje geweest. En je moet ergens beginnen, hè. Zo zie je ook heel veel artiesten die bij Radio NL beginnen met een clipje erop. En die moet ook beginnen. Goed, uiteindelijk moet het dan een bloemetje worden, want het is in zijn zaadje. En als het een bloemetje wordt, is dat mooi. Als het niet wordt, ja, dan is dat gewoon lekker voor jezelf houden, denk ik.